De Hannelingen van de apostels. Haadstik 5. Zo wie er ook een man, Ananias heet die verkocht met zijn vrouw Sapphira een stuk land. Maar hij haalde van de opbrengst wat achteruit, dat zijn vrouw ook van wiste. Hij bracht maar een part naar de apostels om het voor haar del te lezen. Toen zei Petrus, Ananias, hoe had de duivel die zo in de macht kregen, dat je de heilige geest bedraagst en wat van de opbrengst van het land achteruit haast? Blijf het dienst net, als het net verkocht is, en koest doet het al verkocht weer, net met de opbrengst waan, watst woest? Wat beweegt u om zoks te doen? Du hast je meesken bedragen, maar God zelfs. Doet Ananias die worden jedde, voeler de del. En alle jaren die daarvan jedden, waren al griezelijke kel. De jongfeinden gingen doorheen, bekleiden hem en droegen hem uit om hem te begraven. Zo'n oren letter kwam zijn vrouw erin, die net wist wat er voorvallen wie. Petrus spreekt haar aan. Sis mir eens, hebben je me dat stuk land voor zo en zo volle verkocht? Ze zei, ja wis, voor zo volle. Toen zei Petrus tegen haar, waarom hebben je me together aanpraat om de geest van de Heer op ingrepen te vergen? Hark, de voetstappen van harren die man begroeven hebben, binnen bij de door. Ze zullen die ek uitdragen. Op slag voel ze deer voor hem del. Zo troffen de jongfeinden haar aan, doet ze erin kwamen, en ze droegen haar uit om haar bij haar man te begraven. En de hele gemeente en alle jaren die ervan jedden, waren al griezelig gel. Er waren troch de apostels vrij wat wondertekens dien onder het volk. Eenredig hadden ze alle jaren ta in de pildergang van Salomo. Van de oren was geen hem bij haar aan te sluiten, enkel wie het volk vol lof oorharren. Al meer kwamen erbij, die in de Heer leeuwden, hele kappels, maalje en vrouwje, van beiden. Dat ze droegen zelfs de zieken de stritten op en lijnen ze op bedden en matrassen del in de hoop dat het skaat van Petrus op een van haar vallen mocht als het der langs kwam. Ek het volk uit de steden om Jeruzalem heen kwam daar in kloften op te zetten met zieken en milieu die troch onreine geesten plagen waren en die waren alle jaren beter maken. Maar de hegepriester kwam vanwege met zijn hele aanhang, dat wie de partij van de Sadduceërs. Ze waren troch alles heen oergunstig. Ze lieten de apostels oppakken en in de stadsgevangenis zetten. Maar de nachts die een engel van de Heer de dwarren van het wachthuis iepen, bracht haar eruit en zei, gaan naar de tempel en vertel daar de meesten alles oer dit nije leven. Ze harken daarna. Doet het begon te dagen gingen ze naar de tempel en joegen onderjocht. De hege priester kwam met zijn aanhang en roep de hege rebeen dat is de geerkomsten van alle oudsten van het volk Israël. En ze stuurden feinten naar de gevangenis om haar te helpen. Maar doet die daar kwamen, vonden ze haar net in het wachthuis. Ze gingen waarom en dienen verslag. Wij vonden de gevangenis secuur op slot, met de wachters op haar post voor het dwarren, maar doet wie ze iepen dien heen, vonden we de geen meeske in. Doet de tempelopzichter en de hege priester dat berjocht hadden, wienen ze daar glad mee aan, hoe dat nou koe met de apostels. Toen kwam er een aan met het boodschap, nou staan de maalje die jemme in het wachthuis zetten litten hebben in een tempel en onderwijzen het volk. Toen ging de tempelopzichter met zijn feinden daarheen en helle haren op, maar net met geweld, want ze waren bang dat het volk haren oor stenigen zou. En doet ze haren ophellen heen, zetten ze haar voor de hegerie. De hegepriester begon haren te ondervragen en zei, nou hebben we jemme zo verbeen om in die naam onderjocht te gaan, en lieke goed is troch jemme tot waan hele Jeruzalem vol van jemme leer. En jemme willen us de deur van die man op een schuld gaan. Maar Petrus en de andere apostels joegen te antwoord, men moet meer naar God als naar de meesten hartje. De God van uw voorraden had Jezus uit de deur opwekken, net jemme hem aan een kruisbalk gehangen en ombracht henen. God had hem met eigen hand tot koning en redder verheven om Israël bekering en verjouwing van zonden te gaan. Van die dingen binnen wie getuigen.
wie en de Heilige Geest die God joen had, aan elk die naar hem harkje wil. Doet ze dat jeden, waren ze poer razend en wonen haren vermoedje. Maar toen kwam er een fariseer in een hege rie oorijn, die hiet Gamaliel, een wetgeleerde, die bij het hele volk heeg in aanzien weer. Die liet de mannen er een schofte uitzetten. Toen zei het in de geerkomsten, mannen van Israël, pas goed op wat je met deze lui van doel binnen. In der tijd stie Teudas op. Die zei van hemzelf dat er wit wat weer, en zijn 400 man sleepten haar bij hem aan. Maar doet er ombracht werd, rekken zijn hele aanhang uitenwaar. Daar bleef net één van oor. Na hem stiet Judas de Galileër op, in de tijd van de volkstelling. En hij kreeg voor zijn opstaan gans volk mee. Die is ook omkomen, en die naar hem harken henen binnen alle jaren verschillen rekken. Daarom zeg ik je me nou, bloe van die meesken af en lid hadden geworden. Want als dit opzet en werk van meesken wezen mocht, zal het op neer uitrennen. Maar als het werk van God is, zullen je me haar net vernietigd kennen. Oors kort nog eens bestaan dat je met je God strijden. Ze harken naar hem. Ze rapen de apostels daar weer in en lieten haar gijzelje. Toen leiden ze haar op om net weer in de naam van Jezus te spreken en lieten haar gaan. Maar zij gingen uit de hegerie wij, blied dat het haar barre maaien hier om Jezus wil vernederd te worden. Alle dagen waaraan joegen ze zonder ophouden onderjocht in de tempel en aan huis en brachten het blied boodschap dat Jezus de Messias is. Haadstik 6. In die tijd dat de leerlingen wat machtiger waren, begonnen op een stuit de Griekstalige gemeenteleden op de Arameestaligen te prottelen, omdat haar widowen bij de duistere uitdeling van eten verbijpad waren. De 12 apostels rapen alle leerlingen bijeenwaar en zeiden, het jet zo net dat wie de verkondiging van Gods woord versleeuwtje om voor het uitdelen van etenswarje te kennen. Zocht dan broren, om zo'n mannen uit jemme vermidden dat een goede roep van geet, die het verstandig binnen en vol van de geest, dat wie dit werk opdragen kennen. Dan zullen we teruggaan met het gebed en het bedieningen van het woord. Dat uitstel voelde er wakker in bij de hele geerkomsten, dat ze kezen Stefanus, een tierenleeuwig man vol van de Heilige Geest, en Philippus, Prochorus, Nicanor, Timon, Parmenas en Nicolaas, een man uit Antiochië, die Jood worden weer, die brachten ze voor de apostels en die dienen in gebed en lijnen haar de handen op. Het woord van God nam voortgang, het tal leerlingen in Jeruzalem woont tegen aan, ek een groot tal priesters joeg hem oor aan het leeuwen. Stefanus, vol van genade en kracht, die grote wondertekens onder het volk. Toen begonnen gewoon uit de zanneemde synagoge van de Libertinen, Cyreniërs en Alexandrinen en van de lui uit Cilicië en Azië te hotte vielen met Stefanus. Maar ze konden het net houden, tjen de wijsheid en de geest die in hem aan het woord kwamen. Toen stokelen ze mannen op om te zeggen, we hebben hem lastertaal uitslaan jet tjen Mozes en tjen God. En ze hiessen het volk en de oudsten en schriftgeleerden op. Ze oorvoelen hem, sleepten hem mee en brachten hem voor de hegerie. Ze lieten valse getuigen voorkomen die zeiden, die man gaat in zijn taspraken aan één treed wij tekeer tjen het heilige stee en tjen de wet. We hebben hem zeggen jet dat Jezus de Nazareër dit plak afbreken zal en de gebroeken verrooien die we van Mozes kregen hebben. Alle leden van de hegerie zagen hem strak aan. Zijn gezicht verroren voor haar eigen in dat van een engel. Haadstik zaan. Toen zei de hegepriester, is dat alle Jessa? En Stefanus zei, harkje naar mij, jemme, broren en heiden. De almachtige God is aan Abraham, uw stamheid, verschijnd, doet er in Mesopotamië weer. Eerder hem in Garan naar Wenjen zette. En hij had hem zijn, gaan uit in land en bij die familie wij, en kom mij naar het land dat ik die aanwijzen zal.
Toen ging Abraham uit het land van de Galdeërs wij en zette hem in Garan naar wenjen. En niet zien hij het verstaan weer, liet God hem derwij vervaren naar dit land dat je me nou nog in wenje. Hij joeg hem daar geen erfelijk bezit, ek nog geen voetbrei, maar hij zei ta dat er het hem en letter zien niet hem in eigendom jaan zou. En dat wilste nog geen ben hier. Zo had God sprutsen. Zien niet hem zal als vreemdeling in een vreemd land ta hadden, daar zullen de lui slaven van haar meidje en haar tramtjerje, 400 jaar lang. Maar over het volk dat ze dan slaven binnen, zal ik rechtdij houden, zei God, daarna zullen ze derwij gaan en mij op dit plak vereren. En God joeg Abraham het verboen van het besnijden. Zodoende had Abraham doet er een zoon Isaac kregen die de 8e dag besnien. Isaac die hetzelfde met Jacob en Jacob met de 12 aartsvaders. Die aartsvaders waren oergunstig op Jozef en hebben hem toen naar Egypte verkocht. Maar God stier hem bij en verloste hem uit al zijn leien. Hij zorgde dat Jozef troch zijn wisheid in de gunst kwam bij Farao, de koning van Egypte, en die stelde hem aan als bestuurder oer Egypte en oer zijn hele bezit. Toen kwam daar hongersnood oer hele Egypte en oer Kanaan, één stuk ellende, en uw voorvaders konden net aan eten komen. Maar Jacob jedde dat er in Egypte wel eten weer, dat hij stuurde uw voorvaders daarheen, dat weer de eerste keer. De tweede keer maakte Jozef hem aan zijn broeden bekend, zo werd Farao zijn aankomst gewaar. Toen stuurde Jozef boodschap en liet zijn heid Jacob oorkomen met zijn hele familie, 25 man sterk. Zo kwam Jacob del naar Egypte. Daar is er stoorn en uw aartsvaders ek. Ze binnen naar Sichem oorbracht en bizet in het graaf dat Abraham voor zilver kocht hier van de familie van Hemor in Sichem. Maar doet de tijd aankwam dat niet komen zou wat God aan Abraham tas zijn hier, werd uw volk in Egypte hoe langer hoe machtiger. Op het laatst kreeg Egypte een orenkoning, een die Jozef net kent hier. Op een fijn inlijne manier bezocht er uw volk in het leien te brengen. Hij liet uw voorraden haar lietse poppen uit de huis dwaan, dat ze net in het leven bloeien zonen. In die tijd werd Mozes binnen. Het wie een allerliefst ben. Hij werd 3 maanden lang in zijn ouderlijk huis verzorgen, maar doet er uit de huis dien weer, nam de dochter van Farao hem aan en bracht hem grut als eigen zoon. Mozes kreeg les in alle Egyptische wijsheid. Hij wie heel wat mask, met het wit en met de dier. Doet er 40 jaar oud worden wie, voelde het hem in dat er zijn volk, de Israëlieten, wel eens opzichtje mocht. Hij kwam op voor een man die voor zijn eigen mishandelen werd. Hij nam wraak voor de stumper en sloeg die Egyptener neer. Zijn landslui zonen tocht hem wel begrepen dat God hem broeken zou om haren te bevrijden. Maar dat pakte oors uit. De orde dijs trof er haren bij een vechtpartij en hij wou haren bepraten om het Bibeloersetting. Hij zei, mannen, jullie binnen dochs broeren, waarom komen jullie waar tenij? Maar de man die te oor tenij komen wie, reagde hem aan de kant en zei, waar had hij als leider en ruchter oor us aansteld? Wilst u mij soms ek deerslaan, likest u juster mij die Egyptener dien haste? Doet er dat jede, nam Mozes de wiek. Hij zette hem als vreemdeling in het land Midden naar wenjen en kreeg daar 2 zwanen. Doet er weer 40 jaar omween, verschijnde hem in de woestijn bij de berg Sinaï een engel in het vuur van een brandende twannenstroek. Doet Mozes dat zag, woedde zijn eigen net leeuwen. Hij kwam dichterbij om te zien wat het weer. En toen klonk de stem van de Heer. Ik ben de God van din voorvaders, de God van Abraham, Isaac en Jacob. Mozes trillde de roer en was daar net naar zien. En de Heer zei tegen hem, doch din sandalen uit, want het plak des op stierst is heel lang. Ik heb weer wel zien hoe mijn volk in Egypte mishandelen wordt.
en jet hoe het zuchtet. En nou ben ik welkomen om harren te bevrijden. Nou dan, kom, ik stuur die naar Egypte. Diezelfde Mozes die ze afweest heen met de woorden waar hij die als leider en ruchter aanstelt, die Mozes had God als leider en bevrijder stuurt door middel van de engel die hem in het Twanenbosk verschijnde. Hij hield de leiding bij de uittocht en hij die wondertekens in het land Egypte bij de Rode Zee en in de woestijn. 40 jaar lang. Diezelfde Mozes had zijn Israëlieten zijn, God zal uit jemme vermidden een profeet opstaan laten, lik als ik in ben. Doet het volk in de woestijn ben waar wie hij het ik, die mij de engel verkeerde, die te hem spreek op de berg Sinaï. En mij uw voorvaars. Hij hier levenswoorden kregen om ze jemme terug te gaan. Maar uw voorouderen wonen net om zijn 6 jaar. Nee, ze wonen net van hem witte en wensken haarzelf waarom in Egypte. Want ze zijn tjen Aaron, meidje Gordon voor us, die het voor us uitgaan kennen, want die Mozes die us uit Egypte weihel had, we weten net wat hem oorkomen is. In die dagen maken ze een keel als Gods beeld en brachten het een offer. Ze vierden feest ter ere van wat ze met eigen handen maken heen. En God keerde hem aan. Hij liet het geworden dat ze de sterren vereren, lik als beschreven stie in het boek van de profeten. Hebben je met mij soms vleesoffers en mooloffers gebracht, die 40 jaar in de woestijn, o volk Israël? Nee, je hebben de tenten van Moloch meedroegen, en de ster van de god Romfa. De beelden die je maken heen om die te vereren. Daarom zal ik je naar een oorland brengen, nog verder als Babylon. Uw voorouderen hier in de woestijn de openbaringstenten behouden, liek als aan Mozes opdroegen weer, om een te meiden nevens het voorbeeld dat er zoon heer. Uw voorouderen namen die oer en brachten hem onder Josia het land in, doet ze dat veroveren op de heidenvolken die God voor uw voorouderen uitdreeuw. Zo bleef het aan de tijden van David ta. Die David, dat God gans mij opheer, vreeg een keer of er voor het volk van Jacob een tempelmeidje mocht. Maar Salomo eerst had die tempel voor Herren bouwd. Doch zwen het de allerheegste net in bouwwerken van meest gehaan, lik als de profeet Ekkel zeit, de hemel is mijn trone, de aarde mijn voetbank. Wat voor huis zullen je me voor mij bouwen, zei de Heer, of op wat plak zou ik mij deljan kennen? Heb ik die dingen net alle jaren mijn eigen hand maken? Jimme stiefkoppen, heidens in jimme hartjen en jimme verstaan. Altijd zetten jimme het zin de heilige geest in de kant. Zo wenen jimme voorouderen en jimme binnen net beter. Is er wel één profeet die jimme voorouderen net vervolgen hebben? Ja, ze hebben harden van kant maken die de komst van de rechtvaardige aankondigen hebben. En nou binnen jimme de verrieders en matners van die rechtvaardige zelfs worden. Jimme, mensen die de wet terug tadwaan van Engels kriegen hebben, maar jem daar net aan hadden. Doet ze dat jeden, waren ze poer razend en knarstend hem op het tosken. Maar Stefanus, vol van de heilige geest, sloeg de eigen op naar de hemel. Hij zag Gods majesteit en Jezus die aan Gods rechterhand stier. Hij zei, weer, ik zag de hemel open en ik zag de menszoon aan Gods rechterhand staan. Toen schreeuwden ze het uit en hadden de eren dicht. Ze voelen als één man op hem aan, sleepten hem tot de stad uit en stenigen hem. Die erbij wenen, lijnen haar mantels del bij een jong kerel die Saulus heet. Wil ze hem stenigen, raap Stefanus de Heer aan. Heer Jezus, neem mijn geest aan. Hij boegde de knibbels en raap luid. Heer, rekken je harren deze zonde net aan. Doet er dat zijn, Heer, is er rest. Haadstik 8. Ik Saulus wie het er wakker mij eens dat Stefanus vermoorden werd. Diezelfde dag nog begonnen ze de gemeente in Jeruzalem danig te vervolgen. De gemeenteleden rekken alle jaren verschillen over het platteland van Judea en Samaria, op de apostels Nije.
Vromme mannen brachten Stefanus onder lood rouwbeklag in het graf. Onderwillens bezocht Saulus de gemeente uit te roegen. Hij ging huis in, huis uit. Hij sleepte maalje en vrouwje mee en liet ze in de gevangenis zetten. Maar de lui die het verschillen rekken wienen, brachten roenom dat ze kwamen het evangelie. Zo kwam Filippus in de Haadstad van Samaria en verkondigde de lui daar de Messias. Doet de meesten Filippus jedden en de wonders zeggen die er die, hongen ze hem alle jaren aan de lippen. Want uit heel wat meesten die het onreine geesten hienen, gongen die onder lood roppen wij en er waren er gans lammen en kreupelen beter maken. Zo kwam der grote blijdschap in die stad. Nou hadden er al een man in die stad die Simon heet. Die pielde met zwarte kunst en maakte het volk van Samaria de holle oer stuur. Hij zei van hemzelf dat er wit wat bijzonders weer. Jong en oud, alle jaren roen ze vier mij hem voort. Ze zeiden, dit is de man die de grote kracht van God neemt worden kan. Hij hier hadden al een mooi skof de holle oer stuur maken met zijn zwarte kunst. Daar kwam het van dat ze zo vier mij hem voort roenen. Maar door Filippus hadden het blijd boodschap gebracht van het rijk van God en van Jezus Christus, loerden ze hem en lieten haar dopen, maalje en vrouwje van beiden. Ja, Simon nam zelfs het leeuwen ek aan, en doet er een keer doopt wie er net bij Filippus weet te slaan. Hij stier verbaasd van de machtige tekens die er te zien kregen. Doet de apostels in Jeruzalem jedden dat Samaria het wet van God aannamen hier, stuurden ze Petrus en Johannes naar haar toe. Die kwamen en dienen een gebed voor haar, dat ze de Heilige Geest krijgen mochten, want die weer nog net op een van haar del komen. Ze wienen alleen nog maar doopt in de naam van de Heer Jezus. Doe lijnen ze haar de handen op de holle en ze kregen de Heilige Geest. Nu Simon zegt dat haar de Heilige Geest doen waard, troch de haanoplezing van de apostels, kwam er bij haar mij jild en zei, jou mij die macht ek, dat elk die ik de handen oplees de Heilige Geest krijgt. Petrus zei tegen hem, ren naar de hel, do mij dien jild, want do meens dat wat God jouwt voor jild te keep is. Do hast pat nog deel aan deze zaak, want do stiers net eerlijk voor God oor. Kom weerom van die verkeerdens en bid dat de Heer dat er die verjaan mij wat sto in zin heerst. Want ik zocht dat de ongerechtigheid die in de macht had en dat zal die stoer opbrekken. Simon antwoordde, bidde je me voor mij tot de Heer, dat mij neer oorkomen mij van wat je me zijn hebben. Doet Petrus en Johannes dan het wet van de Heer mij in moed te verkondigen henen, gingen ze weerom naar Jeruzalem en brachten onderwijs het evangelie in gans Samaritaanse dorpen. Een engel van de Heer zei tegen Filippus, kom oorheen en reis je naar het zuiden, oer de wei die van Jeruzalem del rent naar Gaza. Het is daar eenzaam. En hij ging op reis. Maar nou weer er een Ethiopiër, een eunuch, een hofambter van Kandake, de koningin van Ethiopië, die het beheer oer al haar schatten hier, die hier naar Jeruzalem west om te bidden. Nou weer er op een weeromreis en ziet op zijn reiswijn uit de profeet Jesaja te lezen. Toen zei de geest tegen Filippus, gaan daarheen en blijf duin bij die wijn. Filippus roen daarheen en jedde dat er uit de profeet Jesaja lees. Hij zei, begrijp je wel wat je lezen? Hij zei, hoe zou ik dat nou kennen, als net een mij paard wees maakt? En hij verzocht Filippus om in te stappen en naast hem zitten te gaan. Het bibelstuk dat er aan het lezen weer roen sa. Als een schip water naar de slachtbank bracht, en liek als een lam hem stil had onder het knippen, zat die de molen net epen. Hij waard vernederen en het rucht is hem onthouden. Waar zal verhelje wat zijn nijd hem is, want zijn lippen wordt van de ierde wijnomen. De eunuch nam het woord en vroeg, Sismirus, oor waar had de profeet het hier? Oor hemzelf of oor een oor? Filippus begon te vertellen. Uitgaande van dat schriftwoord verkondigde er hem Jezus. Wil ze die wij verder del gangen, kwamen ze bij een wetter. De eunuch zei, zoch,
daar is wetter. Wat is het op tjen dat ik doopt word? En hij liet de wijn houden en de gerre gongen ze het wetter in. Filippus en de eunuch. En Filippus doopte hem. Doet ze weer uit het wetter wij kwamen, nam de geest van de Heer Filippus wij, dat de eunuch zag hem hielendal net meer. Lieke goed reisde er wel te moed verder. Maar Filippus zat die blikken wie in Asdod, en hij reisde alle steden bij langs en bracht rondom het blied boodschap, oant er op het laatst in Caesarea kwam.